Mede dankzij u hier allemaal is het mogelijk dat we 2 jaar na de gedeeltelijke verbrijzeling van de muur en overige beschadigingen hier nu met elkaar aanwezig zijn. En daarmee is het officiële gedeelte van deze ceremonie beëindigd. En voor ons als bestuur een last van onze schouders. Wat vind je van het resultaat? Nou, ik vind het niet gek. Ik denk dat we er heel goed in zijn geslaagd. Ja, toen die muur er niet stond, toen keek je opeens op die begraafplaats. En dat was echt wel indrukwekkend. Hoe gek het ook klinkt. En toen dachten we, ja, ergens moeten we die openheid zien te bewaren. Vandaar dat een van de poorten een hekwerk is, waar mensen die nieuwsgierig zijn eventjes tussendoor kunnen kijken en kunnen zien wat zit er nou eigenlijk achter die muur. En zo kunnen jullie als Joodse gemeenschap weer verder? Wij kunnen weer verder, al is deze plek, het is een rijksmonument. En ik hoop dat de mensen nog 120 jaar leven voordat ze hier hun laatste plek vinden. Zeker.